Zaza doet een bijzondere ontdekking. Na het ontbijt gaan ze samen de dieren voeren. Victor, hun hond, staat er te wachten. Of eigenlijk is het meer Willy's hond, want hij loopt altijd achter Willy aan. Het is een klein stukje naar een schuur waar al het voer staat. Maar Zaza gaat toch op aan hun fiets. Willy neemt grote stappen om erbij te kunnen houden. Heb je wat extra's voor ze gekocht? Vraagt Zaza. Willy houdt zijn pas in en staat met zijn hand tegen zijn voorhoofd. Wat stom, helemaal vergeten. Maar het is dierendag, roept Zaza verontwaardigd. Werelddierendag. Maak je niet zo druk, zegt Willy, als hij haar boze gezicht ziet. De beesten weten heus niet welke dag het vandaag is. Ik vind het stom, roept Zaza. Ze wacht niet meer op Willy en fietst snel naar de schuur. Als hij ze doet, gaat ze net zo lief alleen. Voordat Willy haar heeft kunnen inhalen, is ze er al. Snel vult ze de maatbeker met graan voor de kippen. Ze houdt van alle dieren, maar met de kippen heeft ze speciaals. Ze is tenslotte in hun hok geboren. Nou ja, te vondeling gelegd. Ik ben 10, zingt ze terwijl ze met een emmer vol graan naar het kippenhok loopt. 10, en het is Werelddierendag. Ook gefeliciteerd, roept Zaza terwijl ze het graan strooit. De kippen vegen wat met hun tenen, brengen hun snavel tot vlak bij het graan en kijken daar genuffig op. Zelfs vandaag kakelen ze. Wat bedoel je met vandaag? vraagt Zaza. Van schrik laat ze emmer vallen. Ze praat als een kip. Het klinkt als tok, tok, tok. Het kleine mens gekrakels, roept een dikke bruine kip. Een van de kippen steekt haar kop door het luik naar het buitenverblijf. Hé, kom eens, kakelt ze. Even later wormt een mooie witte haan zich naar binnen. Dames, wat is dit voor drukte? vraagt hij. Zij verstaat ons en wij verstaan haar. De kippen kakelen opgewonden door elkaar. Zaza durft geen geluid meer te maken. Ze willen emmer oppakken en weglopen, maar de witte haan gaat voor haar staan. Het is een grote haan, hij komt tot haar knieën. Hij kijkt haar met een schuine kop aan. Zijn kraaloogjes glijden van onder naar boven. Zeg eens wat, vraagt hij. Zaza kijkt ongemakkelijk om zich heen. Zegt ze, en het klinkt als toch. Wel alle regenwormen, je kakelt. Hij nukt opgewonden op en neer. Nou, dat komt mooi uit, gaat hij verder. We zeggen al weken tegen de baas dat het voedsel van inferieure kwaliteit is. Van wat? vraagt Zaza. Dat het graan niet te breed is, bedoelt hij, kakelt de dikke kip. We kregen altijd heerlijk mals graan, legt hij uit. Maar de laatste tijd zijn het van die harde taaie korrels. Vieze troep, gilt de dikke kip. Gedraag je uf, kakelt hij streng. En dan nog wat, kakelt hij verder. De baas komt steeds hier om dingen te meten. Krijg je misschien een nieuw hok? Ik weet het niet, antwoordt Zaza. Dat is jammer, kakelt hij. Maar je kunt er nu tenminste wel voor zorgen dat we ons heerlijke mals graan weer terugkrijgen. Hij tikt zachtjes tegen Zaza's knie. Dat doe je toch? Ja, ik zal het zeggen, belooft Zaza. Al vraagt zich af hoe ze het moet zeggen. Willy, ik kan met kippen praten. Dat gelooft hij nooit. Ze gelooft het zelf nauwelijks. Mooi, dat is dan opgelost, beslist hij. Kom dames, ik zal wat verse wormen voor jullie opkrabbelen. Haha, eentje toch, kakelen een paar kleine kipjes. Ze proberen ineens allemaal tegelijk om door het luik naar buiten te klimmen. Wacht, kakelt Zaza. Het gekakel verstomt. Een heleboel kleine kippenoogjes kijken Zaza aan. Ik heb nog een vraagje, kakelt Zaza verlegen. Weten jullie misschien ook hoe het komt dat de kips... Kakels, verbetert hij. Dat ik ineens met jullie kan praten, vraagt Zaza. De kippen zijn een ogenblik stil. Nee, schudt zijn allemaal tegelijk. En zwiepen met hun verenkontjes 1 voor 1 naar buiten. Zaza blijft alleen achter. Plotseling bekruipt haar een angstige gedachte. Zou ze nog wel normaal kunnen praten, als een mens? Misschien was haar echte moeder wel een heks en heeft ze haar betoverd, zodat ze vanaf haar 10e verjaardag alleen nog maar kan kakelen. Zaza houdt diep adem. Er is maar één manier om erachter te komen of ze nog als een mens kan praten. Ze moet iets zeggen, nu.